Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets- en of wandelroute, namelijk Brasserie T. Grachthuis. Op jouw tocht door de sfeervolle Gelderse landschappen is een stop bij Brasserie T. Grachthuis in Bredevoort een absolute must. Hier vind je de perfecte combinatie van historische sferen aan de gracht en moderne gastvrijheid. Of je nu zin hebt in een krachtige espresso, een ambachtelijke lunch of een hartversterkend streekbiertje, het Grachthuis verwent elke bezoeker. Het terras is een ware troon aan het water, waar je even heerlijk tot rust komt, met uitzicht op de kalme gracht. En met een menukaart, die bol staat van variatie, is er voor elk moment van de dag een passende tractatie. Puur genieten in de Achterhoek doe je bij T. Grachthuis.